Hier boppen wijnen ze. Hier sliepen ze en hier zit de pinautomaat. Ja, sliep je nou hoor? Moeilijk, s'nachts. Ja, alles wat je hoort, hè. We slapen met het raam open. Wel zo fris, maar ja goed, alles hoor je dan dus ook. Nee, de misleerde plofkreken in Houderwijk en Bakkerveen meiden ze haar een grutte zwargen hoe haar een veiligers. Dus alle geluiden, ja, word ik toch wel wakker van dat je denkt van verdorie, zou dit het wezen? Vrouw Faber is in verwachting. Ook de binnenkamer komt vlak bij de automaat te liggen. Ons bed staat ja, tegen de buitenwand aan. Dus hij zit echt pal boven de pinautomaat. Zit ongeveer 50 tot 70 centimeter tussen. Dus mocht het verkeerd gaan, dan zit het er echt bovenop. Dit is Russische roulette. Ik ben daar erg mee bezig. Ze willen deze toestand dan ook voorkomen. En dus dat de automaat verdwijnt. Maar dat is nu geen optie. de Rabobank vindt dat ze al genoeg maatregels namen hebben. Onder andere het plaatsen van een stalen plaat 's nachts. En daar moet er toch voor zorgen dat het risico zo klein mogelijk is. Ja, inmiddels zijn ze toch heel dichtbij en dan is het ja, toch wel even anders. En ik snap hun zorgen zeker. En in die zin is het vervelend. Alleen ik kan het gevoel niet wegnemen van onveiligheid. Het peer had op het stuit net de mogelijkheid om te verhuizen. Wij zitten een beetje tussen wal en schip in. Dus op dit moment kunnen wij ook geen kant op. Zoals het nu lijkt zitten die mensen veilig. Je weet natuurlijk nooit met wat voor zwaar kaliber men voor de proppen komt. Maar vooralsnog is dit een veilige plek om te wonen.